De heer Virendra Gayadin die heeft er als gevolg van zijn functie als RR, want hij heeft er gelopen in de buurt voor de verkiezingen en wat beloftes gedaan. En zo probeert hij nu zijn belofte na te komen. En dat is dan ook gebeurd bij mevrouw Brispati, ja, mevrouw Brispati Dwarka aan de Misalassi-straat, nummer 48. Wanneer wij hier aankomen, blijkt er veel meer te zijn. Maar we beginnen met de heer Gayadin, die zal aangeven hoe hij deze mevrouw Dwarka tegemoet is gekomen. Heer Gayadin, dus u was bezig voor de campagne met uw kennismakingsronde en ook omdat u van de buurt bent, kent u de familie. Ja? Vertelt u verder, wat heeft u daarna gedaan? Klopt, meneer Ganesh. Ten eerste een fijne avond voor de kijkers toe. Ja, als RR van het resort Amega tijdens mijn campagne heb ik gelopen in de buurt. Zo heb ik dan vele mensen leren kennen, andere situaties ook gezien. En zo ook de situatie van mevrouw Kalu. Ik ken mevrouw Kalu al jaren, maar ik heb mevrouw Kalu al die tijd niet gezien. Ik wist ook niet dat haar voet en haar been, dus dat ze waren geamputeerd. En ze heeft het verzoek gedaan voor een rolstoel. Want de rolstoel die ze had, ik zal u dat ook zo meteen wijzen, voldeed niet aan de eisen. Je kon nauwelijks ermee voortbewegen. En het zitten erin was ook niet zo prettig. Dus ik heb de moeite gemaakt in samenwerking met Lions Club Parwani, de heer Reza Amir Khan. Ik ben met de heer Amir Khan in contact gekomen. Ik heb hem het probleem uitgelegd. En het verzoek van die mevrouw, hij had me toen gezegd, dat is ongeveer 2 tot 3 maanden geleden. En hij had me beloofd dat hij werk van zou maken. Vandaag is het met de zegen zo ver gekomen dat we deze rolstoel aan mevrouw Kalu kunnen hebben overhandigen. En dit heeft u dus als RR samen gedaan met Lions Club Parwani, de Service Club, of met de heer Amir Khan alleen? Met Lions Club Parwani, met de heer Amir Khan alleen was ik in contact. Vandaag is hij wel gekomen met een heleboel andere mensen, met de heer Malu, en er waren nog 2 andere mensen. Ik ben niet met hun in contact gekomen, maar natuurlijk vond ik het heel goed en heel geweldig om te zien dat ook die mensen en van deze kant ook mee dank naar die heren toe, dat zij de moeite en hun tijd hebben genomen om ook dit project te ondersteunen. Maar met de heer Amir Khan heb ik dat gedaan. Ja. Ik zie ook wat levensmiddelen. Is dat ook door u gedoneerd? Klopt, dat is ook door ons gedoneerd. Ik had meneer Amir Khan de situatie uitgelegd en daarop hebben wij beide dan geprobeerd in te spelen. De rolstoel was sowieso wat deze mevrouw nodig had. En wij hebben dan dus gedacht om er wat extra bij te doen. De feestdagen komen er ook aan en wij willen toch dat iedereen tijdens de feestdagen een prettige periode heeft. En zo hebben we dus dan ook een pakket samengesteld met de nodige producten, zodat mevrouw Kalu ervan kan genieten. Ja. Wilde u wat persoonlijks zeggen in verband met de feestdagen dan aan mevrouw Dwarka? Ja, aan mevrouw Dwarka, zo zeer zeker mevrouw Dwarka. Aan u wens ik heel fijne en gezegende feestdagen. Ik hoop dat u met al deze dingen en ook met de producten en ook met uw rolstoel kan genieten. Ik ben heel blij dat... Ik ben echt blij ook. Ik ben echt blij. Mijn rolstoel was niet goed. Mijn rug doet me pijn. Ik kan er niet zitten de hele dag. 3 jaar is er niet 1. 3 dagen, 3 jaar ging ik zitten met die rolstoel. Nu heb ik echt blij. Hoe is het weer? Nou, weer in. Over heb ik een goede rolstoel gehad. Ik ben echt blij, echt blij. En van meneer Van Trichoel is gekomen voor alles. Dus nu heeft me gezien, nu. Mevrouw Dwarka, pardon hoor, mevrouw Dwarka, op een situatie, over uw situatie. Wat kunt u ons vertellen? Hoe lang bent u al ziek? Ik ben 2018 ben ik ziek geworden, plotseling. Bijna 3 dagen, 4 dagen moet ik mijn been afkwijt worden. Anders gaat er mijn infecties aan, dokter. Maar
Nu is het Maar bijna... wat is de reden geweest? Dat Mijn bloedvaten was het niet goed. Dokter had me gezegd, de bloedvaten, de bloed komt niet helemaal in mijn onderarm waar mijn vingers zijn. Komt ze niet van helemaal daar. waar uw tenen zijn, Ja, daar kwam het niet meer. Niet meer. Oké. Ze zijn helemaal dood. Oké, dus dat is de reden dat men toen is gaan amputeren. Maar wat is het gevolg daarvan, van uw voet dan? Zelf dat ding. Zelf. Begin maar 1 duim, helemaal zwart te worden. Dan heeft mijn dokter Doekie me heel best gedaan om mijn voet te laten weer. Sorry hoor. Hindustani बोल सके Ja, ja. हमार गोर बांगा था दोरो बचावे मने गणेश दुखी मांगिस दोरो बचावे मना बचाई पाइस बोले मफरो द्वार का तुके फैक्सी दोरो मार दे हम उसे बोले हम जहाँ में तू हियास करती है तो ना करती है मैं जहाँ मर जावे लिफर का एक दोत के करी हमने के करी हम पैम्पर्स पर बेसे चल जाएला नहाए लेला टॉयलेट चल जाएला सब करी बेटवन खरी दुई वो के करी हमरे खरतीन. Nou, wat de mevrouw aangeeft is dat ze de arts heeft gezegd als hij ook deze voet of deze been zal moeten amputeren, dan kiest ze liever voor de dood. Want hoe zal zij dan verder zo moeten leven? Ze heeft er 2 zonen die wel naar haar omkijken, maar mij is in het voorgesprek door de mevrouw verteld geworden dat ze ook nog, ondanks haar ziekte, dat ze ook nog de zorg heeft van 2 kleinzonen. Want de moeder die heeft de kinderen gelaten voor haar. लड़कन के छोड़ दी सब खातिर कई बारी सोए ओके 7 बरिस हो गए लड़का अपन माई के ना देखे और माई ना कांटेक्ट करे सिर्फ andere man die man wil helemaal niet kinderen niet hebben. Ja, dus zij heeft nog verder de zorg. Ja, zij heeft nog verder de zorg van 2 tienerzonen waar haar situatie zelf zo is. Mooie baan, ze hebben geen mooie baan, eentje rijdt taxi, eentje is wachterwerk doet ze. Zonen, Torbetwa. हाँ Oké. ना हम पहले आवफे Hoe oud bent u, mevrouw Dwarka? 9 december के 64 के भाई तो हमें 64. हमें तो फर्रास कर वही भैया उस भी में फर्रास Ik करी heb u niet verrast. Deze meneer heeft u verrast. हमारे घर या। ये हमारे द्वारी पहले तुम्हें फर्रास कर चुके बेटा तुम्हारा लड़का बात है. Wel, we willen een stapje verder gaan, mensen. Want deze mevrouw, hier hebben we de offerte. U ziet het brievenhoofd van het Academisch Ziekenhuis Paramaribo. En de datum is 10 november 2020. Naam van de patiënt, Brispati Dwarka. Haar adres, haar garantiesteller is Staatsziekenfonds. En verrichting is onderbeenprothese. En het bedrag dat betaald moet worden, nou daarmee zit de familie en dat stresst deze mevrouw. Zij wordt er ziek van als ze moet denken hoe zij dit bedrag moet opbrengen. Het is een bedrag, heel groot bedrag van 41.098 gulden en 27 cent. Bijna afgerond 41.100 SRD zoals we dat zouden zeggen. Zolang de familie dit bedrag kan ophoedsen, dit bedrag kan opbrengen, dan kan de mevrouw voor deze been een prothese krijgen. Ik begrijp wel van de familie Aplok bezig bij sociale zaken. Ze kabole bij sociale zaken. Ze hebben geen geld meer in die kas. Regering में पैसा ना कल यहाँ गए सुसाल साथ है का यहाँ का गचुआ ले गए तब देश कागज है का बकत सब Terwijl de mevrouw dus haar papier zoekt, zijn we dus dank verschuldigd aan de heer Wirin. Want dankzij hem zijn we dus nu in aanraking gekomen met deze familie. En kunnen wij dan ook verder haar verhaal doorvertellen. Anders zou het dan blijven bij de rolstoel en de levensmiddelen. Ja, offerte van de prothese. Ik gaat je hier kijken. Uittreksel, kopie SZF, kopie ID-kaart, pensioenverklaring, kopie EBS en SWM en
nog een werkverklaring van de zoon. Dit is een kopie van uw familieboek. Er iets op indien karchukule, sociale zaken mee, maar wat de idees. ये सब दे से तो आप तो कहें ये सब चीज इन ऑर्डर करके यानी लड़को आ जाए हम सब चीज इन ऑर्डर हो गया. ना भाई लग जाए निकाल के तक Okay. Waarschijnlijk nog in orde gemaakt worden. Dus gisteren is ze gegaan en daar heeft ze deze stukken gehad samen met het bedrag van AZ voor de prothese. Dat heeft die mevrouw me ook uitgelegd, dus mevrouw Kalu. En ik denk dat deze stukken nog in orde gemaakt moeten worden, zodat het proces dan kan gaan rollen. Maar kuntje precies है mevrouw Dwarka. आप तो हमसे बोले तो कि चाहिए इस तक इंडियन के sociale zaken लग, maar तो अबे हमसे नेट बोलो सब बोले पैसा ना है दस कुंची है precies. सब ये भी करी कि ना ये भी करी. बोले जाए सब चीज वन लेके आइए तो बोले देखिए मैं बोले सब तो है सके निकास ख्याल में हिलम इसने precies बोले बा. हिलम precies इसने बोली सब बैठे हिलम साहब के ख्याल में. Nou, laten we hopen dat ze toch ergens geld hebben, zodat dit bedrag van 41.000 toch wel minder zal worden. Maar van hieruit wil ik toch wel een dringend beroep doen, een groot verzoek doen aan die gemeenschap om toch wel deze mevrouw te helpen. Het gaat om nogmaals een heel groot bedrag van SRD 41.000. Ik denk dat door tussenkomst van sociale zaken en ook nog SZF dit bedrag waarschijnlijk minder zal gaan worden. Maar alle donaties zijn welkom. Deze mevrouw is niet ver woonachtig. Vlak hier te Kasaba Olo. Dat is Misalassi-straat nummer 48. En haar telefoonnummer krijgt u dan alstublieft. Houdt u dit. En haar telefoonnummer krijgt u dan ook nog in beeld. Zodat u dan persoonlijk contact met haar kunt opnemen. Dus nogmaals, we zijn hier gekomen als gevolg van de donatie van een rolstoel en levensmiddelen door RR Tamenga, de heer Wirin Gangadin. En dit is wat we dan ook gelijk op onze bord of als verzoek kregen van mevrouw Dwarka of we dit ook kenbaar kunnen maken aan de gemeenschap. En dat gaat dan om een onderbeenprothese ter waarde van 41.098 gulden en 27 cent. En deze mevrouw die vraagt aan de gemeenschap om haar te helpen. Elk cent, zegt ze. Kan me helpen. Als kan ik een prothese krijgen. Ik kan met die andere voet wel staan. Oké. Staan, kijk. Kan ik staan als ik heb Maar dit. u forceert uzelf er niet zo? Nee, nou. Na pirahe? Dan kan ik het, als ik heb prothese, dan kan ik het lopen. En niet, 3 jaar ben ik op die rolstoel, kan ik niet meer. Liever kan ik het dood. Dit is de rolstoel die de familie even aan ons wil tonen. En dat zei die mevrouw kapot is. U ziet het. Allemaal losse delen. Dit ook helemaal versleten. Dus nogmaals, heer Gangadin, van harte bedankt dat u toch op uw wijze een bijdrage hebt willen leveren. Want u hebt de mevrouw nu toch wel een mooie rolstoel kunnen doneren. Blij. Kan ik mijn voeten ook zetten. Vroeger kon ik mijn voeten beide zo, dat doet me pijn. Ik kan mijn voeten komen zo groot worden en dit ook. Maar nu ben ik echt blij om mijn voeten te zetten. Ik heb een goede rolstoel gehad. Ik ben gemeenschapsvragen. Als je hebt een kwartje of een dubbeltje, kan ik het krijgen voor mijn kunstbeen te krijgen. En ik zorg 2 kinderen voor mijn zoon. Ze hebben geen moeder. Ze hebben geen moeder. Ik ben moeder. Goed, mevrouw Dwarka, we zien wat de gemeenschap voor u doet. En ik hoop dat ze u daadwerkelijk ondersteunen. Dank u wel, u meneer Gangadin. U ook bedankt. Ja. Toen heb ik deze gehad gisteren. Hele 's avonds heb ik niet geslapen. एकदम 5 बजे सवेरे बैठे बांग से अपन रोई कैसे हमारी जिंदगी वो काने पत्री से करे कम तो ना सूद पहली बोली पर हम मर जाए काने का 2 लीपर खान काने के नहीं लगा रोज टूट से तो 3 यार फिर यार
De scholen zullen 2 dagen eerder sluiten. In plaats van 23 december 2020 is de laatste schooldag gesteld op 21 december. Dit is vandaag door het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur meegedeeld aan schoolleiders. De beslissing is genomen door de toename van de COVID-19 gevallen. Ook verschillende leerkrachten zijn positief, waardoor enkele scholen zijn gesloten. Diverse leerkrachten zijn in quarantaine. De regering heeft de maatregelen aangescherpt omdat gisteren alleen al 26 nieuwe COVID-19 gevallen erbij zijn gekomen. Er moet alles aan gedaan worden, vindt de regering, om een tweede golf te voorkomen, want het land zal de situatie niet aankunnen. Het samenscholingsverband is nu teruggebracht naar 10 personen. Zaterdag en zondag zal de avondklok niet om 9 uur 's avonds ingaan, maar om 7 uur. Tot 22 december geldt een uitgangsverbod tussen 9 uur 's avonds en 5 uur in de ochtend.